Lieve luisteraars, welkom bij een hele speciale aflevering. Want Meert, je bent op je 12e begonnen met volleyballen en nu meer dan 20 jaar later is het zover. Ja, mooi hè jongens, dat ik dit moment met jullie mag delen. Ik sla ook even een arm om jouw schouder, Rob. Ja, het is wel echt een heel gek moment. En, je gaat stoppen. Ja, ik ga het echt helemaal stoppen. Maar ik ben echt zo, ik sta zo achter mijn besluit. En ik kijk ook wel echt gewoon uit naar het leven wat gaat komen. En naar nieuwe dingen. En ik heb de afgelopen maanden al zo genoten van, ja, voor je gevoel een nieuwe wereld. Waar je gewoon, ja, soort van begin van je volleybalcarrière. Je kan nog zoveel groeien, je kan nog zoveel dingen leren. Alles is eigenlijk spannend en nieuw. En dat miste ik gewoon wel een beetje op een gegeven moment, zeg maar, in het volleybal. Want ja, je bent al een keer de underdog geweest. Je bent al een keer de favoriet geweest. Je hebt je al een keer rot gevoeld. Je hebt je al een keer, weet je wel, helemaal helemaal in vorm gevoeld. Je kent de trucjes een beetje ondertussen wel van een coach. Dus je, ja, weet je, ik, de uitdaging, het gevoel wat ik in volleybal heel leuk vond en wat ik in topsport heel leuk vond. Nou, dat waren natuurlijk jullie, zeg maar, allereerst, zeg maar, gewoon de vriendschap. En dat vond ik heel bijzonder. Maar ook, zeg maar, het grenzen verleggen en het nieuwe dingen leren. En ja, dat als dat op een gegeven moment wat minder wordt. En ook dat doel, zeg maar. Ik had altijd heel erg het doel van, oké, ik wil naar de Olympische Spelen. Ik wil in Rio de Janeiro een medaille halen. Nou, en die Spelen waren super bijzonder. En toen daarna had ik zoiets van, oké, nou, weet je, we hebben daar nog geen medaille gehaald. Dan gaan we voor 2020 voor een medaille. Is dat het nieuwe doel? En nou, daar zijn we natuurlijk, daar hebben we niet gehaald. En dat vond ik ook echt wel heel pittig. En daarna heb ik ook al wel gedacht van, oké, en nu, Meert, kwam corona erachteraan. Zat ik thuis en toen dacht ik, ja, weet je wel, wat wil je eigenlijk nou nog? Dat was ook al een moment dat ik dacht van, oké, welke kant gaan we op? En toen heb ik echt al wel ook alweer nieuwe dingetjes opgepakt. Ben ik gaan studeren. Ja, weet je, je wordt ouder, dus je kan ook dingen naast het topsport gaan doen. En ja, en nu heb ik gewoon echt wel het idee van, oké, ik heb alles gedaan wat ik leuk vind. En we hebben het de laatste podcast ook wel over gehad. In de topsport moet je ook weer die pijn voelen en kunnen voelen als je een potje verliest. Dat, zeg maar, dat moet echt pijn doen. En ik ben natuurlijk nog steeds wel iemand die niet echt verlies kan en graag wil winnen. Maar ja, als dan een coach stond te schreeuwen, dacht ik ook wel als gast. Ja, weet je, ja, ben ik misschien te realistisch, maar dan dacht ik, ja, vanavond lig je in je bed. Ben je dan trots dat je meisjes van 18 net bang hebt gemaakt met je, met, ja, je speech, weet je wel? Ja. Dus dat, ja, dat veranderde wel, merkte, ja, ik. En ja, hoe ik topsport heb beleefd, hoe extreem ik was, dat zijn mijn normen en waarden. En dat is mijn gevoel van wat bij topsport hoort. En ja, als ik niet meer aan mijn eigen normen en waarden kan voldoen, dan is het op een gegeven moment gewoon mooi geweest. Mm-hmm. En ja, ja, ik zou ook niet weten wat mijn carrière nog, waar ik nog blijer van zou worden. Ik heb echt, nou, en dat klinkt heel sentimenteel, maar ik heb echt fantastische vriendschappen daaraan overgehouden. En ja, het teamgevoel, dat maakt het voor mij gewoon zo bijzonder. Maar ja, ik heb nu ook echt gewoon zin in nieuwe dingen leren en er in je eentje voor staan, in plaats van dat iemand anders bepaalt, zeg maar een coach, van wat is goed, wat is fout. In plaats van dat je altijd een team hebt, zeg maar, om je heen. Zeg maar, oké, ga het maar alleen doen. Ga zelf maar bepalen welke richting je op wil. Wat jij goed genoeg vindt. Wat jij leuk vindt. Hoe jouw dag eruit ziet. Dat is in de topsport, wordt natuurlijk best wel veel voor je bepaald. En dat is niet om het, zeg maar, negatief te draaien, want ik heb van elke minuut genoten, maar ik heb nu gewoon heel veel zin in andere dingen. Ja. Ja, maar als we even mogen stilstaan bij jouw carrière. Oké, pak de tissues maar. 2 keer landskampioen in Nederland. 3 keer landskampioen van Duitsland. Je was publiekslieveling in Dresden. Aanvoerders. Aanvoederschap bij heel veel clubs in Dresden. Heel veel clubs in Dresden. Ja, 3 in Duitsland. 3 keer zilver op het EK. 4e op de Olympische Spelen. Historische prestatie op het WK in 2018. Het WK in Nederland mogen spelen. Ja, het is zo'n erelijst. Ja, en weet je, uiteindelijk die momenten, dat als ik het hoor, dan denk ik ook, oké, Meert, het is echt wel een ding. Maar uiteindelijk zijn het niet die prijzen, tenminste, wie ik heb onthouden, maar het zijn wel echt de momenten, zeg maar, in zo'n toernooi. En wat is dan je mooiste herinnering, zeg maar, van je hele carrière? Nou, het zijn denk ik sowieso, ja, ik ben best wel een beelddenker. Het zijn gevoelens en, zeg maar, momenten dat je mensen aankijkt in het veld of zo. Dat je of niet meer kan of dat het heel bijzonder is. Heb je nog eens zo'n moment dat je denkt van, oh ja, toen? Nou ja, dat is een heel grappig moment, maar er zijn een aantal flarden. Ik weet nog dat wij op een gegeven moment in Zuid-Amerika ergens moesten spelen. Volgens mij was het tegen Amerika om 8:00 's ochtends dat ik jou aankeek. Oh. En dat ik echt bij mezelf, dat ik bijna in slaap viel. Oh, jetlag. Ja, dat zijn jetlag hadden. Ik kon slapen in het veld. Ja. En dat Marit me aankeek.
Meert. En toen dacht ik, oh ja, dat ik echt een beetje zo uit wegstukkelen was. Ja. Dat is echt, maar dat zijn echt van die momenten dat je elkaar zo goed gewoon kent. Dat het gewoon echt wel, dat je gewoon zulke momenten bij elkaar herkent. Maar wat voor mij heel bijzonder was, dat zal ik ook nooit vergeten. Het moment dat wij voor het eerst het Olympische veld opliepen. Zeg maar, ik weet niet hoe dat kwam, maar ik begon best wel laat met volleybal. En op een gegeven moment werd ik een ochtend wakker. En toen had ik gewoon bedacht, ik wil naar de Olympische Spelen. Ik had nog nooit iets van de Olympische Spelen op tv gezien. Mijn hele familie, het is niet dat we daarover hadden of zo. Ik had dat gewoon bedacht. En op het moment dat dat dan ineens uitkomt en dat je dan denkt van, oké, letterlijk en figuurlijk living the dream, zeg maar. Ik sta hier nu, dat ik gewoon echt, zeg maar, letterlijk knikkende knietjes kreeg en dat ik dacht van, oké, weet je, dit is het moment en nu ga je het beleven. En de eerste keer dat je dan dat veld oploopt, weet je wel, dat je wordt voorgesteld. Ja, dat zijn wel echt heel bijzondere momenten geweest. Maar goed, uiteindelijk, dat is heel bijzonder. Maar en dan klink ik echt als zo'n natte wind misschien. Maar uiteindelijk is het wel het bijzondere en het maakt het leuk omdat je het met elkaar doet. Dat is voor mij wel echt altijd. Ik vond het zo leuk met jullie, zeg maar. Dat maakt voor mij wel mijn carrière, zeg maar. Ja. Ik had het niet met wist andere jij, mensen. Wist jij op het WK dat je laatste WK, dat dit je laatste toernooi zou worden? Of was je daar nog helemaal niet mee bezig? Ik weet nog dat wij elkaar aankeken in de badkamer. En dat we heel bewust wat tegen elkaar zeiden. Oké, dit kan best wel eens de laatste keer zijn. Ja. En nog een foto gemaakt. Die foto heb ik vandaag nog gezien. Ja. Voor de laatste wedstrijd. Nou, ik wist heel goed dat het zou kunnen, ja. En ik wist heel goed dat ik een periode in zou gaan dat ik wilde nadenken. En eventjes zeg maar uit de wereld wilde stappen om te kijken. Oké, wil ik echt nog door? En wil ik er helemaal voor gaan? Of is het mooi geweest? Want ja, dat had ik in 2020 ook wel gedaan. Dus ja. En ik wist wel, het was wel een reële mogelijkheid. Ja. Want als het een paar jaar geleden, dit was, zeg maar, dat we met z'n vieren bij elkaar gezeten, dan had ik zeg maar bijna mijn hand in het vuur gestoken dat jij als langste door zou gaan. Dat is zo vaak door mijn hoofd gespoten, ook de afgelopen maanden. Ja, dat is echt. En nu je stopt helemaal, weet je wel. Ja. Dat is best heftig. Ja. Ik heb een hele goede psycholoog. Ja, heel goed. Maar het is ook best wel een proces geweest. Ook wel van mij, hoor. Dus even serieus. Ja. Over praten, dan is het wel. Ik weet nog wel heel goed, weet je, we hadden natuurlijk altijd wel onze riedeltjes en dingetjes voor de wedstrijd. En we stonden natuurlijk vaak naast elkaar met het volkslied. En ik heb dan wel altijd vaak gedacht van, weet je, wij komen natuurlijk van, we hebben elkaar ontmoet. Voor het eerst zijn we samen gaan spelen bij Meisjes B en VS. Klopt. In Zwolle was dat volgens mij. En we hebben die hele route eigenlijk samen gedaan. We zijn samen gaan wonen in Lichtenvoorde toen we voor Longa gingen spelen. Nou, dat was het allemaal niet zo serieus. En dan zaten we gewoon lekker een broodje bij Pao te eten voor het avondeten nog. Dat je dan zeg maar gaandeweg zo serieus wordt. En dat je zo jouw carrière ontwikkelt. En ik heb al vaak gedacht, nou, hier staan we nu toch wel even met z'n tweeën, weet je wel. Dat we dit van ver hebben mee. Ja, hebben we toch echt. Ik ben echt heel bevoorrecht dat ik met jou gespeeld heb. Wat lief. Ja, en hoe je ontwikkeld hebt. En ik vind het echt knap. En wat ik ook al eerder zei vandaag op Instagram. Die onverzettelijkheid. Je bent echt een voorbeeld voor heel veel speelsters. Ja, dat vind ik heel lief. Ja. Ik vind jou ook echt het van ons allemaal de meest het atleet. Echt een voorbeeld atleet ben jij. Ja. Maar dat was echt van vroeg af aan al. Van toen wij net met elkaar samen gingen spelen allemaal. En ik weet nog dat wij in een kringetje buikoefeningen moesten gaan doen. En dat het dan, wat was het? Dat je dan op je billen zat met je benen omhoog. En dan met je armen ondersteunend. En dan moet je de crunch, dus je knieën naar je toe trekken. En toen zei de krachttrainer, ja, als je het wat moeilijker voor jezelf wil maken, dan kun je ook je armen omhoog doen. En ik denk bij mezelf, welke gek doen ze armen nou omhoog? Als je ze gewoon nog kan laten staan. En dan gaat ze hoor, midschoot, armpjes omhoog. En ik vind dat zo typerend. Dat moment was zo typerend voor jou. Want jij blijft jezelf. Jij bent jezelf altijd zo blijven uitdagen en pushen. En het niet voor anderen willen doen, maar ook gewoon voor jezelf. Om daar beter van te maken. En jij bent echt wel, gewoon altijd meer willen. Dus zeker. Echt een voorbeeld voor velen.
Oh, lief. Ja, ik dacht dan ook vaak, ja, als ik het niet doe, dan doet iemand aan de andere kant van de wereld het wel. En als we dan uiteindelijk verliezen, ja, dan heb ik mezelf ermee. En ja, ik weet dat ik het kan, dus waarom zou ik het dan niet doen, zeg maar. Dus ja, ja, dat was wel, ja, ja, ik weet niet. En daar was ik misschien ook wel heel extreem in en heel een gekkie of zo. Maar ja, dat was inderdaad mijn norm van, oké, okay, als ik het kan, als ik mezelf kan uitdagen. Ik werd daar ook echt oprecht blij van. Ja, ja, dat is ook hoe je bent. Ja. Dat heeft je gebracht tot waar je, wat je allemaal hebt meegemaakt. Ja, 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 ja. Ik weet ook nog dat de allereerste zomer dat ik erbij was, toen lagen wij samen op de kamer. Toen hebben we nog één keer in een kamer gelegen waar allemaal vlooien of zo een beestjes in de kamer waren. En ik besefte me dus vandaag van, dat was mijn eerste toernooi, lag bij op de kamer. En WK, joh, laatste toernooi lagen we ook weer op de kamer. Dus het cirkeltje is heel mooi weer rond. Ja, ja, dat klopt, ja. Maar ik ben ook zo dankbaar dat wij die tijd samen in Dresden hebben gehad. We hebben natuurlijk 2 jaar samen in Dresden gespeeld. En daar hebben wij elkaar zo goed leren kennen. Voor mij was het persoonlijk ook echt zo'n heftige tijd met mijn moeder. En ja, heel dankbaar voor dat. Ja, dat weet ik nog heel goed. Ja, dat was echt heel mooi. Ja. Ik weet nog ook nog dat papa en mama toen met jouw moeder inderdaad naar Dresden kwamen. Ja, waren hele... Ik weet ook nog, toen hebben we 1 keer kampioenschap gewonnen. En toen was het een hele spannende wedstrijd of zo. Toen keken wij elkaar aan. En toen was het van, nee, we gaan niet verliezen. Ja. En toen weet ik nog dat we helemaal los gingen in het veld. En toen, mooi moment. Oh, poes, ja. Ja, ja, echt mooie momenten. Ja, het is echt een eind van een tijdperk. Ja. Ja, het is echt... ik had ook nooit verwacht, zeg maar, dat is ook wel de afgelopen periode, zeg maar, dat ik dat dan heel vaak gedacht heb ook wel van... ja, mijn vriendinnen verwachten of zo dat ik als langste doorga. Of weet je wel, dat zijn dan toch ook van die woorden die dan toch wel door je hoofd gaan. Van, ik ben zo'n strijder en... Maar ja, toch niet meer. Nee. Maar je bent wel weer strijden in andere dingen. Weet je, want ik denk dat je nu volle bak gaat voor je maatschappelijke carrière. En al die dingen eromheen. Daar ga je weer de 110% voor. Precies. En dat is wie je bent. En dat siert je. En daardoor ben je zo ver gekomen. Ja, meer dan 14 jaar Nederlands team. 387 interlands. Vaste waarde van het Nederlands team. Neem je dan nu afscheid. Maar zonder jouw geliefde was het natuurlijk nooit zo ver gekomen. Oh, dus God. Wij hebben wat boodschapjes voor jou. Oh nee. Dus kijk maar mee. Oh God. Kom. Lieve zus. Een hele dikke, lieve, sportieve knuffel van je grote, kleine zus. Ja, hier. Zijn natuurlijk op dit moment op Vlieland en wisten al dat je ging stoppen met volleybal. We zijn super trots op je. En een aantal dingen die ik tegen je wil zeggen is, blijf dicht bij jezelf. Maak ervan wat je ervan wil maken. Want dat heb je tot nu toe altijd gedaan. Niet het grootste talent, maar wel knetterhard knokken. Fijn met elkaar in de Opel Vectra. Na allerlei trainingen en toernooien. Rio. Heel jammer dat ik er niet bij kon zijn. Maar hoe fantastisch was het dat ik net bevallen was. En jullie met z'n allen boven die telefoon stonden te joelen om Lucas te bewonderen. Lieve zus. Bent een kanjer. En teamwork. Dat is jouw motto. En ga ervoor. Je bent het. Helemaal wat. Op. Goedemorgen, Romy. Het is weer een stralende dag. Zoals je ziet, ben ik nog steeds je frisse hoen, Romy. En dit tijdperk is van mijn kant al een tijdje voorbij. Maar nu is ook jouw volleybaltijdperk voorbij. Wat hebben we een mooie tijd gehad en wat heb jij een ontzettend mooie tijd gehad in het nationaal team. Ik denk dat je het heel erg gaat missen, maar het is ook tijd voor heel veel mooie dingen. Je hebt een prachtig nieuw huis en je bent gestart met een hele mooie maatschappelijke carrière. Ik zal echt deze momenten samen lekker in Tokio op de hotelkamer en op mooie toernooien zal ik ontzettend missen. Maar ik hoop dat onze vriendschap en onze levens de rest van de tijd altijd nog zullen kruisen. Het pad zullen kruisen. Lieve schat, tot snel. En het gaat je goed. Hey, scheet. Hallo. Ja, zit je dan?
met de meiden. Praten over jouw persoon en over jouw prachtige volleybalcarrière. En krijg mij er ook nog bij. Nou, wat wil je nog meer? Ja, schat, 12 jaar alweer. Ook onderdeel zijn van jouw leven. En die 12 jaar koester ik. En in die 12 jaar heb ik gezien hoe jij het maximaal uit je carrière hebt gehaald. Door elke dag een stukje beter te worden en te willen zijn. En anderen te willen inspireren met je enthousiasme, toomloze energie, professionaliteit, loyaliteit en liefde voor de sport. En jij mag super trots op zijn, schat, wat je hebt gerealiseerd. Ik vind het super fijn hoe je in het leven staat, hoe je dingen aanvliegt. En ik verheug me op onze toekomst samen. Zonder volleybal, maar ja, dan maar met mij. Ook leuk. Hou van jou, kus kus. Hij zegt met alles heel lief ook. Nou, wend hem maar vast aan. Oh, wat zie je. End of an era. Wat lief, jongens. Heel lief. Ja, die had ik niet helemaal zien aankomen. Godver. Nou, zit toch een beetje bij, hè? Gewoon dat je zo maken. Ja. Wat vind je daarvan als je dit zo ziet? Ja. Och, ja. Heel lief. En dan wordt het ook echt zo'n ding of zo. Ja, zeg het maar. Is ook wel een ding. Ja. Nee. Ja, heel lief. En het, weet je, dat is het. Zeg maar, je leeft natuurlijk als topsporter. En dat heb ik altijd met volle overgave gedaan. Maar je leeft natuurlijk wel best wel individualistisch en best wel egoïstisch. En nou, ik doe altijd alles een beetje extreem. Misschien nog wel een beetje meer. En dat vraagt natuurlijk ook heel veel van je familie en van je vrienden en van Robert. En nou, dat ze je dan zo aardig en leuk en lief vinden, dat ze gewoon zo'n hele periode achter je staan. Ja, daar ben ik ze ook gewoon heel dankbaar voor. Ja, en dat zulke lieve woorden. Ja, ik weet niet. Ik hoor ze niet iedere dag. Ja, dat raakt me dat wel. Ja, fijn. Ja, dus heel lief, jongens. Dank je wel. Ja. Hey, Meert, wat zijn je plannen voor de toekomst nu? Nou, overleven nog even deze. Nee. Emotionele rollercoaster. Ja, wat zijn mijn plannen? Ik moet heel erg zeggen dat ik echt hartstikke gelukkig ben met wat ik nu doe. En dat me steeds een beetje meer duidelijk wordt van oké, waar word ik echt blij van en wat wil ik gaan doen. Maar op dit moment, met wat ik aan het doen ben, word ik gewoon super blij. En ik vind het heel leuk om te merken dat ik als volleybalster en met de topsportervaring die ik heb, dat ik daar mensen heel blij mee kan maken. En dat ik een beetje zeg maar de lifestyle en het grenzen verleggen en dat ik dat kan en mag doorgeven aan andere mensen binnen de topsport en ook buiten de topsport. Dus ik merk dat ik daar gewoon echt wel heel blij van word. En ik hoop dat ik daarmee door mag gaan. En verder rest ben ik vooral nieuwe dingen aan het leren nu bij NOC-NSF. En ik hoop dat ik gewoon binnen no time echt misschien heel concreet een doel heb. Maar ja, in eerste instantie ook gewoon genieten van de vrijheid. Ja, fijn. Ja. Nou, ik denk namens al allemaal heel gefeliciteerd met een prachtige carrière. Ja. En wij zijn echt zeker mega trots op je. Echt. En het is heel raar dat dit hoofdstuk nu echt is afgesloten. Dus heb jij nog een laatste woord voor de luisteraars, de fans, de volgers? The stage is yours. Ja, the stage is mine. Oké. Nou ja, ik ga niet iedereen persoonlijk bedanken. En want dan ga ik ongetwijfeld mensen vergeten. Maar iedereen in mijn hele carrière, van fans, van sponsoren, van stafleden, van vrienden, mensen die gewoon uit het dorp kwamen in Dresden. Echt alles en iedereen die ook maar 1% of 0,5% heeft bijgedragen aan mijn carrière, die wil ik heel erg bedanken. En al was het van afstand om de duimen te draaien, hoe zeg je dat? Fingers crossed achter de televisie. Ja, het heeft allemaal geholpen en ik wil jullie allemaal bedanken voor ook alle lieve berichten die ik al vandaag heb ontvangen. En liefde alleen maar. Ja. Staan over het.